jingle bell, jingle all the way. Iedereen is blij als zij aan Kerstmis denkt. Pakjes open doen en briefjes met wat poen. Pak je partner vast en geef haar nu een zoen. Het sneeuwt in de nacht, wie had dat ooit gedacht? Het sneeuwt in de nacht, wie had dat ooit verwacht? Vorig jaar Ja, gingen we naar het plein. het plein. Iedereen zou daar zijn. Op het plein. Iedereen op het plein. Ja. Kerstmis is zo fijn. Super. Het sneeuwde niet, Kan ik maar dat boeit me niet. Oké, Het sneeuwt in de nacht, wie had dat ooit gedacht? Het sneeuwt in de nacht, wie had dat ooit verwacht? Met familie aan tafel, gezellig en gezond. En niemand aan het klagen en niemand ambetant. Iedereen is zat. Het is leeg, Wat? het vat. Merry Christmas!